Ondernemers in de gemeente Noord-Friesland en Dantumdiel krijgen op verziek tot 30 juni uitstel van betaling op gemeentelijke belastingen en heffingen. We sprutsen de roer met wethouder Romy Kempenaar van de gemeente Dantumdiel. Met de coronacrisis waar we nu inzetten, merken we dat bepaalde ondernemers en ZZP'ers in de knoei komen en dat ze even extra ruimte nodig hebben. We staan hier voor zaken die we als college en die ik als wethouder wel eens in intentie zetten met een boskje bloem. Maar ik denk over nou zwaar moeten dat we ze net in het skaat staan letten. Wat voor verhalen jij je van ondernemers? Dat ondernemers vooral met een grote onzekerheid zetten. Waar maar we heen, hoe komt het, hoe lang wordt het? En op de vraag hoe lang wordt het had de overheid, de Rijksoverheid, maar ook de gemeentelijke overheden had daar geen antwoord op. Maar ik denk vooral de onzekerheid dat het grootste probleem met ondernemers is. We hebben nou de gemeentelijke belastingen uitgesteld. We hebben de leges hebben we er al helpen voor evenementen die in de periode vallen. En ik denk dat we goed zorgen moeten, dat we goed communiceren blijven waar de ondernemers nou te plakken. En via bijvoorbeeld de TOZO, de tegemoetkoming voor zelfstandige ondernemers. De tijdelijke overbruggingsregeling zelfstandige ondernemers, daar staat ervoor. Die wordt voor de Friese gemeente uitgevoerd door het bureau Zelfstandige Friesland. En daar kunnen de ondernemers bij ons te plak op het moment dat ze regelingen voor inkomensondersteuning ondervragen. De gemeente zit ook niet altijd om in de financiële middelen. Is er zo'n regeling dat wel veranderen? Op dit moment is het uitstel. En de gemeentes die zitten nog te wachten op het Rijk tot het ieder heel toe heen ging. En ik wil van deze kant een grote oproep aan het Rijk doen. Van gonder voor de gemeentes heel toe heen dat ze meer betekenis kennen voor de ondernemers. Zodat we met meer structurele oplossingen komen kunnen. En op dit moment houden we in ieder geval in de periode waar we nou inzetten de ondernemers even lucht.